Dit is de klas van Sanne. Alle kinderen kregen hun toetsen terug en Sanne is niet zo blij met haar uitslag. Het is niet erg, volgende keer beter. De juf zegt dat het niet erg is, maar Sanne wordt er toch niet vrolijker van. Wanneer Sanne de school uitkomt, staan haar vriendinnen erop te wachten. Kom je vanmiddag nog naar het speeltuintje? Ja. Ja. Oké. Doei. Doei. Ze doet echt raar. Ja. Als Sanne thuis komt, zit haar moeder op haar te wachten. Sanne, kom eens hier. Hier komen. Ze wil gelijk de toetsuitslag horen. Jij ging heel goed, ja? Nou, laat maar zien dan. Ja, hij is een beetje gekreukeld. Wat is dit, Sanne? Je hebt het al echt heel vaak over gehad. Wat is dit? Ik ben benieuwd of Sanne nog wel komt. Het is echt raar vanmiddag. Aha. Wat is er met je wang? Ik wegslagen door moeder, ja. Sanne's vriendinnen schrikken als ze haar wang zien. Nou, je weet toch wel, die aanrechtskundetoets heb ik 4 voor gehad. Sanne vertelt dat ze thuis geslagen wordt. Maar dat kan echt niet. Nee joh, dat weet ik ook wel. Moet je toch wat aan doen? Nou ja, jullie hebben makkelijk praten, hè. De vriendinnen vertellen haar dat ze echt de kindertelefoon moet bellen. Maar Sanne wil dat niet en rent weg. Dit is echt niet goed. Misschien moeten wij maar iets doen. Sanne's vriendinnen besluiten om zelf de kindertelefoon te bellen. Hallo, met Hanna van de kindertelefoon. Wat kan ik voor u doen? Hallo, met de vriendinnen van Sanne. Onze vriendin wordt geslagen. Ik ga zeker contact met haar opnemen. Heb je misschien telefoonnummer? De mevrouw van de kindertelefoon regelt dat er een gesprek komt bij Sanne's huis. Ook de tante van Sanne is er. Ik wil even met jullie praten. Wat is nou precies allemaal gebeurd? Nou, Sanne had er nog een geschiedenis. Er komt meteen weer ruzie en de mevrouw van de kindertelefoon bedenkt een oplossing. Is het misschien goed als Sanne bij tante komt wonen? Als tante dat ook goed vindt? Sanne gaat voor een tijdje bij haar tante wonen. Leuk! Ja, kom! Haar moeder schrikt en is erg verdrietig. We moeten nog even praten. Ze heeft veel spijt van alles wat ze heeft gedaan. Ze moet in therapie en moet heel veel praten. En Sanne, ze is heel blij dat ze even bij haar tante is. Want ze heeft de leukste tante van de hele wereld. Ze gaan samen shoppen. En naar het museum. En weer shoppen. Na een tijdje zijn alle problemen weer opgelost en kan Sanne weer thuis wonen. Ze gaat het aan de klas vertellen. Want er zijn 2 mensen die ze heel graag wil bedanken. Ik woon nu bij mijn moeder en dat heb ik te danken aan Anna en Denise.